Wat een prachtige dag, joh. De zinnen er flink bij en het begon vanmorgen nog maar wat lichter aan en een paar buikers. En dan denk je, komt het wel goed? Jawel, ja. De zinnen kwamen erbij. Het was blauwer en blauwer. Natuurlijk ik nog wel wat bewolking en het waaide stevig. Weer eens een dag maar een stevige wind. Matig en krachtig en die wind kwam dan wat uit het zuidwesten waar meestentijds. En de komende dagen komt er nog wat wetter bij, terug buien. En hoe buien sprutsen, juist joen. Pittige buien. En van de morgen waren er zo'n 3 mm aantap in huis geweest, maar in Lippenhuis de heegste 9 mm. Wel, het waar. Joen en vannacht. Eerst nog wel zinnen, staat er gewoon meer bewolking. Letter vannacht in het watergebied en buiken of het lichte terrein. En temperaturen vannacht 8 of 9 graden. Maar ik een sterke wind uit het zuiden en het zuidwesten, die wordt krachtig betieden hut in het watergebied. En was koking voor de watersporter en kon ze op wind zitten. Morgen is het net oors. Bewolking, en buiken, wat licht terrein, letterlijk bij zinnen. En de temperaturen 14 en 16 graden. Maar weer die sterke wind uit het zuidwesten, letter zuidwest-west, in het watergebied betieden hut. Dus een waskoking voor de watersporter, want ik bob de markt stiert een flinke wind, maar kon ze op wind zitten. En dan terug naar het fruitsjoch. Sneeuw, snaaien en manje. 3 dagen op een richtje, maar zo'n 14 of 15 graden nu daar. Sneeuw, een bui of een buiken van het zuidwesten, maar ik een beetje zinnen. Snaaien en manje, buien. En ik de zinnen erbij. Ja, en de wind bloedt sterk waaien. Meestentijds matig en krachtig uit het westen en het zuidwesten waaien. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.